Bij mij aan tafel 2 van de normaal 13, namelijk Chicken, ja, ja. George en de Funky Farmers. Errol en George, een hele goede avond. Dank je. Jullie hebben lekker vanmiddag al gespeeld, ook op Breda Jazz 2019. Ja. Ja. Errol, beginnen we met jou. Tevreden mens? Was het een fijne set? Tevreden mens, ja. Ik reed thuis weg en toen was het nog een beetje bewolkt. Hoe langer, hoe dichter ik bij Breda kwam, ging de zon al een beetje doorbreken. Het was een prachtig podium. Het plein stond helemaal vol, dus voor ons podium was enorm veel publiek. Ja. En ik waren zeer enthousiast, dus we hebben echt volop genoten. Ik in ieder geval wel. Eén groot feestje. Eén groot feest, George. Wat je al zegt, hè? Nu heb ik 2 van jullie normaal, dus met 13. Ja. Je hebt letterlijk al een podium nodig om dan een beetje... Je wil ook nog een beetje kunnen dansen natuurlijk met wat jullie doen. Ja, het is wel een beetje passende meter, maar het lukt altijd. Ja, lukt altijd. Want jullie spelen allerlei dance classics en alles. Noem zo eens, wat stond er op de setlist vanmiddag voor Breda Jazz? Oh, dat is een goeie. bijvoorbeeld Celebration. Mm-hmm. Cooling in the Game. Cooling in the Game, ja. Shout, Disco Inferno. Nou. De nummers van de Jacksons, van alles nog wat. Ja. En zie je dan ook al meteen zo, ja, jullie doen het al lang genoeg, maar dat je al weet, als we die inzetten, jongen, dan dat duurt 2 seconden en dan iedereen denkt, die zijn er wel bij. Je weet wel wat je moet spelen. Ja. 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 Wat is nou zo'n ding waarvan je weet, als we die doen, geheid, de spreekwoordelijke plafond, daar gaat eraf? Eigenlijk wel elk nummer. Nou, dat is toch fijn dat je zo'n setlist hebt? Wat we die 2 die we naar elkaar doen, Shout en Disco Inferno, dan zie je wel iedereen meteen, die ken ik. Ja, dat bij bijna alle nummers Hotshot. Ook heel leuk. Ja, dat is een herkenning. Ja, maar Hotshot, hoe doe jij dan die zingen, George? Wie is dan de Karen Young van dienst? We hebben 2 zangeressen, hele goede zangeressen. En die nemen dat dan lekker over en dan ga ik... Even een stapje terug. Ja, even bijzien of zo. Ja, even zo kijken zo. Ja, wat achtergrondzang erbij. Hey, want het handje klap. Chicken George heet het, dus dan denk ik dan, jij bent de Chicken George van dienst. Ja. Ben jij ook de baas dan? Nee, dat is hij. Oh. Dan, de baas. Oh. Ja, dus iemand, het heet naar jou, maar ondertussen dan... Iemand moet een showtje leiden, om te proberen alles wel... Ja, ik bedoel, 13 mensen is niet niks. Om dat allemaal bij elkaar te krijgen en in het gareel en op hetzelfde moment op dezelfde plaats. Ja. Dat is wel af en toe wat geregeld, maar ja, iedereen luistert goed. Ja, ja, ja. En iedereen vindt het hartstikke leuk, dus dan zorgt natuurlijk iedereen wel dat hij er is. Hè, want prettig gestoord, hè, dat is wat jullie er zelf ook bij zeggen, ook boek ons. En het wordt een prettig gestoord, fijn feestje ook dan nog. Hè, dat zit hem al in zo'n naam, hè, Chicken George and the Funky Farmers. Ja. De blazers hebben ook weer een naam, hoe heette die dan? The Trojan Horns. Niet de Trojaanse paarden, dames en heren. Nee, maar wel de horns. Horns. Ook nog. En is de bezetting al heel lang hetzelfde ook? Dat je al weet van... Er zit wel wat wisseling in, maar het is ondertussen wel heel lang deze bezetting, denk ik. Dan doe je iets goed, Errol. Dan ben je niet zo'n dictator als ging het wel lopen, denk ik. Dat doet hij best goed. Ik denk het wel. We zullen maar vanuit gaan vallen. Ja. Hey, en voor zometeen nog even de stad in, want het gaat natuurlijk door tot 1 uur. We moeten toch terug sowieso om de auto te halen. En dan moeten we weer de stad op kruisen. Dus we komen langs menig podium. Ja. En dan gaan we weer even genieten. Ja, want Breda Jazz, als ze weer bellen voor 2020... Doen wij mee. Meteen. Echt? Ja. We zijn er heel vaak geweest. En we zijn blij dat we ook dit jaar er weer bij mochten zijn. Ja. Ik ga lekker nagenieten in ieder geval van jullie middagje, waar het gewoon lekker een feestje was, waar jullie mee hebben starten voor deze eerste dag van Breda Jazz. Dankjewel. Okay. Dankjewel. Chicken George and the Funky Farmers. Breda Nu.